Hey mensen en welkom terug bij een nieuwe video in de Banjo Studio op Banjo Town. Ik zit hier naast Bardo en vandaag, wat gaan we vandaag doen? Een vertaling van een nieuwe plaat van een oude ster. Wie kan het zijn? Ja, hij is al een tijdje dood, maar hij blijft gewoon nummer 1 in spoepen. Boom! Wow, Michael Jackson! Michael Jackson, back from the game. Met Justin Timberlake. Brave. En sowieso, voordat alles begint, Justin Timberlake, ik vind het een held. Justin Timberlake, zeker een held. Weet je, we kunnen niet bitchen in dit nummer op Justin Timberlake. Ja. Het nummer heet trouwens Love Never Felt So Good. Best wel een cliché titel eigenlijk. Ja, het is, ja, het is misschien een cliché titel, maar ik zat te denken, ik heb nog nooit een 10 nummer gehoord wat daarop lijkt. Love Never Felt So Good. Dat is liefste voelen nooit zo goed. Ja. Ja, het is zo'n makkelijke titel. Ja. Nou, we beginnen het nummer en Justin Timberlake die zegt, ah, dansend. Laat me je zien bewegen, kom op, dansen. Laat me je zien bewegen. Klinkt als een striptease. Ja, het klinkt echt. Ja, het klinkt wel. Dit is van een gemiddeld Justin Timberlake nummer. Yes, vooral op die toon ook, die monotone. Laat me je zien, laat me je zien bewegen. En vervolgens komt Michael erin. Ja. Baby, liefde nog nooit zo goed gevoeld. En ik betwijfel of het ooit zou kunnen. Net zoals jij me vasthouden, houd me. Het is wel best typisch dat Michael Jackson zingt baby. Ja, liefde zoals ik hem nooit heb gevoeld, wat? Oei Michael, dan ga je... En dan hieronder weer, oh baby, liefde voelde nog nooit zo fijn. Ik denk dat hij gewoon een baby... En volgens mij ook Justin Bieber rip-off. Yeah. En ik betwijfel of het ooit nooit is een mijne, net zoals jij me vast te houden, houd me. Yeah. Dit is wel echt typisch zo'n songtekst, weet je, waarin hou me vast, hou van me, doe dit, voel de fijn, gevoel, alles. En, er zit ook niks in waarvan jij zegt, hey, wat een leuke originele insteek van een nummer, precies. Michael. En de nacht komt goed, gadde vliegen. Gadde vliegen staat er ook. Vliegen. Moet je zien, kan niet geloven, ik kan het niet aan. Tuurlijk. Doe jij eens de volgende? Want baby, elke keer als ik van je hou, in en uit mijn leven, in en uit de... in en uit de baby. Staat in en uit de baby. Het staat serieus, jongens. Het staat serieus. Vertel me, als je echt van me houdt, het is in en uit mijn leven, driving me gek. Dus baby, ja, liefde nooit zo goed gevoeld. Dit is wel, de batterij is bijna op. In en uit de baby. Ja, de batterij gaat het gewoon proberen, komt wel goed. Baby, liefde nog nooit zo fijn en ik sterf als het nooit... Als het was ooit de mijne. Oké. Okay. Ik denk dat mensen die zitten dit thuis ook, wat zeggen ze nou? Dit is pure Google Translate. No. Oh baby, liefde nog nooit zo goed gevoeld en ik betwijfel of het ooit zou kunnen. Niet zoals je van me houdt, houd me. En de nacht, door dik en dun, gadden vliegen moet je zien. gadden vliegen, je weet het zelf. Gadden vliegen kan niet geloven, ik kan niet oorzaak. Ik kan het niet oorzaak. Wat is daar de Engelse zin van? I cannot be the cause, misschien of zo? Ik kan niet oorzaak. Wauw. Ik kan niet oorzaak. Het is echt wel en, zwak begaafd Nederland. Doe jij Michael maar weer. Want baby, elke keer als ik van je hou, ik vind het echt heel vies. In en uit mijn leven, in en uit de baby. Hij zegt het weer. Ja, vertel me als je echt van me houdt, het is in en uit mijn leven, driving me gek, driving me crazy. Dus baby, ja, liefste nooit zo gevoeld. Oh, en dan Justin komt er weer bij, dames en heren. Maar wees eerlijk Bardo, deze tekst is best repetitief. Ik bedoel, dit is niet echt heel erg origineel. Het is continu hetzelfde. Het is echt... Michael Jackson wil een baby neuken en Justin Timberlake echt een striptease. Ja, want hier komt Justin Timberlake weer bij. Dansend, laat me je zien bewegen. Kom op, laat me je zien bewegen. Dansend, laat me je zien bewegen. Kom op, ik zei laat me je zien bewegen, Michael. Oh. Ja, maar dat staat Michael. Dus nu wil hij Michael. Justin krijgt een striptease terwijl Michael daarnaast een baby neukt. Terwijl hij tegen Michael zegt van, yo, Michael, laat me je zien bewegen. Eigenlijk wel. Daar komt het op neer. Dus daar, eigenlijk is, ja, Justin is een loner, die wil Michael en Michael wil een baby. Ja, oké, als je dingen in Nederland vertaalt, dat is het zo. Wow, zit hier nog iets nieuws bij? Nee, eigenlijk niet. Het voelde nog nooit zo goed. Het voelde nog nooit zo goed. Ja, oké, dat is prima. Dat is het. dat is ook echt de laatste zin. Oké, dat is prima. Dit is een soort van promotie van Durex voor condooms voor baby's, volgens mij. Ja, je kan... Oh, wow, dit is echt een hele rare tekst. Ja. Met name omdat het gewoon Michael Jackson is en het gaat over baby's. Dat je denkt, oh Michael, dat had je net niet zo moeten schrijven. In het graf draait hij zelf. Het is misschien zijn manager die gewoon, fuck you Michael. Oh god, stuur deze video vooral door naar elke Michael Jackson fan die jij kent. Geef vooral een duimpje omhoog hier beneden. Justin Timberlake fan. Justin Timberlake ook. En geef vooral een duimpje omhoog hier beneden, abonneer hier beneden. En we bedanken jullie voor het kijken. Tot de volgende keer. Morgen 12 uur. En natuurlijk, als jij een idee hebt voor een nieuwe tekst die wij moeten vertalen. Laat het weten. Daarom, tot morgen 12 uur. Later. Hoi.